Het wie wordt maar weer een grieze dag, hoewel het letter van de middag toch wat lichter was. En we gaan net het meeste wetter van Nederland hand van de morgen nog eens even wat rein. Van de middag was droeg. Joen en vannacht meestentijds droeg waar. Wat het kleert het op vanuit het noordoosten mee. De temperaturen zakken naar 1 of 2 graden boven nul. En er is net volle wind uit het oosten mee. Zij is maar zwak of op zijn hoogst matig. En daardoor kan er op een soort plek nog vroegstående groen van komen. Ja, en dan morgen. Het wordt een dag met wollenprotte bewolking, maar de zinnen kunnen ze even terug komen. Net verwacht je dat we 1,5 zinnen krijgen, dat beslist net. De temperaturen morgen zo'n of 8 graden. En de wind, nou ja, die zal zwak of matig wezen, komt uit zuid-zuidoost waai. In de tijd in de nacht nog een keer 0 of +1 en dan terug naar het fruitshow. Waasje, een dag met rein, maar betiden rein. Eerst nog wel even droog, maar let het toch dat wetter en een kind flink reinen. De temperaturen op Azië zijn zo'n graden. Zo'n graden, ik op toonje, maar dan heb ik een paar maartse buien staan, met hagel, met witte sneeuw. De zinnen er even bij. En vreed is het weer droog, maar het zijn 9 graden en bewolkt. En staat het nou liekend, zucht het weekend er maart iets echtig uit. Maar we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.